Oud FC Eindhoven en PSV-speler Jan Lauwers is na een lang ziekbed overleden. Maar dat nieuws kwam bij zijn oude club toch nog onverwacht. Ik wist natuurlijk dat het heel slecht met hem ging. Maar op het moment dat ik het hoorde, dat moment zal ik ook nooit meer vergeten. Dat is voor mij een soort JFK-moment. Je schrikt dan toch heel erg. Het zal toch een heel gemis zijn hier voor de club, maar natuurlijk ook voor zijn naasten. Dat is een heel moeilijk verhaal. De geboren Eindhovenaar speelde 12 jaar lang voor FC Eindhoven en werd in 1954 kampioen met de club. Daar is Jan Lauwers, speciaal voor deze gelegenheid uitgedost met een vlinderstrik. Later speelde hij voor PSV en ook daar werd hij in 1963 landskampioen. Jan was een keiharde werker, daardoor heeft hij een grote voetbalcarrière kunnen maken. Maar hij is ook een van de weinige voetballers die daarna ook een hele grote zakelijke carrière gemaakt heeft. Hij had het in zich om als een echte Brabander mens aan zich te binden en klanten ook aan zich te binden. Dus zowel zijn medewerkers als klanten waren heel blij met hem. En altijd met een behoorlijke dosis vrolijkheid. Ik heb altijd veel bewondering voor hem gehad. Vanwege zijn betekenis voor FC Eindhoven is het stadion van de club in 1997 naar hem vernoemd. Lauwers was al langer ziek. Hij is 82 jaar geworden.